We zijn hier bij de locatie Weel. Er staan een aantal van onze bijenkasten. Er is wat lindendracht hier. De hoofddracht is eigenlijk al voorbij, maar er is altijd nog wel wat winterlinde die er bloeit. De zomerlinde is hier eigenlijk al helemaal door. Dit linkervolk, volk 588, dit is een van de volken die we als donorvolken voor Varroa willen gebruiken. Varroa donorvolken. Daar gaan we dus de Varroa's van oogsten. En die Varroa's die gaan we gebruiken in onze VSH-teelt. Dat doen we door mini-plusvolkjes te besmetten met 150 Varroa's. En dan een dag of 12 later die weer uit te tellen. Daarvoor hebben we natuurlijk heel veel Varroa's nodig. En daarvoor heb ik een aantal volken geselecteerd die een relatief hoge mijterval lieten zien. En dit linkervolk kwam daarbij uit met een procent of 4-5. Nog niet heel hoog, maar toch de moeite waard om te oogsten. Ik heb een week geleden hier de koningin uitgehaald. Die zit in dat kleine volkje daar. Gewoon een koninginafleggertje gemaakt. Die controleer ik dadelijk nog even. Dit volk is een koningin van eigen teelt die vorig jaar is aangepakt op Ameland. Het was een peemoer. Die peemoer heb ik er dus uitgehaald. Deed het qua Varroa dus niet heel erg goed. Maar verder deed hij het wel goed. Het is een sterk volk zo te zien aan het aantal honingkamers. Dat zegt nog niks over de honing. Maar zegt vooral iets over de hoeveelheid bijen. En nu een beetje dracht is geweest. Sinds een week hebben we goede dracht hier in de Achterhoek. Maar dat neemt nu alweer heel snel af omdat de zomerlinde voorbij is. Dan zullen ze best wel wat bakken gevuld hebben. Maar ik verwacht niet dat hier alle bakken vol zitten. Ik zou wel blij zijn met een kilo of 30 op zo'n volk als dit. Maar dat gaan we zien. Oh, nou, de eerste zit een beetje honing in. Is gelukkig niet zo zwaar. De bovenste honingkamer is dat. Ik wil altijd één lege honingkamer bovenop hebben staan om ruimte te geven voor drogen. Nou, deze honingkamer is eigenlijk al het bewijs van mijn ongelijk. Want die is eigenlijk al behoorlijk vol. Oeh, plakkee. Oh, dat is eigenlijk te zwaar. Ja. Dus dat is de eerste, tweede, derde, vierde honingkamer. Het is wel absurd. Wat bijen in een korte tijd kunnen halen is echt, dat blijft mij verbazen. Nou, je ziet hier al, de verzegeling is al begonnen. Ik ga heel even testen welke honing het is. Nou, aan de kleur te zien kan het lindehoning zijn. Overduidelijk lindehoning. Dat is de eerste bak. De tweede bak, ja, idem dito. Hoppakee. Absurd zwaar. Ja, dit is eigenlijk niet goed voor de imker. Hier volle ramen. Beginnen ze ook te verzegelen. Oh, hier heb ik een bak tussen gezet. Ja, dus die zal niet vol zijn. Oh, er zit aardig wat gewicht in. Daar heb ik inderdaad een wat legere bak al tussen gezet vorige week toen ik hier toch was. Om die koningin eruit te halen. En daar kunstraad gegeven. En die kunstraad is, nou ja, magnifiek mooi uitgebouwd en al gevuld. Ik laat het even zien. Ik vind het altijd zo mooi hoe mooi die bijen kunnen bouwen. Het is echt prachtig. Ik vind er niet veel bijen. Ja, oh, plakkee. Deze bak zit weer goed vol met bijen. Dat is dan de onderste bak. En de onderste bak, die is ook goed zwaar. Nou, ik denk niet dat ik het helemaal red met 30 kilo. Het zal meer zijn. Nou, dan kijken we op het broednest met 2, 4, 5 raampjes. Want ik heb daar ramen uitgehaald. Dus daar zaten 7 ramen in. Dat is mijn Apis Solis, heet dat ding geloof ik. Ja, Apis Solis roker. Dat is een elektronische roker. Werkt op basis van olie. Hier zit olie in. En een hitte-elementje. En daarmee kun je rook maken. Is geen rook van vuur. Is rook van olie. Een etherische olie. Nou, etherisch weet ik niet, maar een natuurlijke olie. Dat ruikt een beetje naar. Ik kan het niet helemaal thuis brengen. Het is niet tijmachtig. Het is ook niet echt eucalyptusachtig. Maar het zit er een beetje tussenin. Nou, verwachten we hier natuurlijk dat ze redcellen hebben aangezet. We zien hier nog darrenbroed. Die willen we heel graag in het volk houden. Want daar zitten al te veel Varroa's in. En die willen we juist in dit volk oogsten. Uit dit volk oogsten. Nog geen redcellen.
ook geen jongste broed meer. Verbaas me dat ik nog geen redcellen zie. Dat zou haast betekenen dat er toch nog een koninginnetje loopt. En dat kan natuurlijk, hè. Dat er tijdelijk twee koninginnen in dit volk waren, omdat ik er één uit heb gehaald. Ik zie al vrouwen op de bijen lopen en dat is natuurlijk logisch, want die kunnen niet meer instappen. Ja, hier bijvoorbeeld. Zie je een dart lopen met vrouwen erop. Hier. Ik zie hier wel een gesloten dop. Een open dop. Dat lijkt een wisseldop. Maar dat moet dan haast... Ja, het is een redcel. Toch nog een keer kijken of ik echt eitjes zie. Nee. Ik zie hier inderdaad larven van 3 dagen. En dan 3 dagen ei, 3 dagen larven, 6 dagen. En dat klopt precies. Ik heb het 6, 7 dagen geleden gedaan. Dus... Dit is jong broed wat hier nog is, maar gelukkig zien we al een redcel. Maar hier loopt geen koningin. Dus ik hoef hier geen koningin te zoeken. Ik hoef hier ook niks te doen, want ik zie maar 1 redcel. Dus die gaan ook niet makkelijk zwermen. Doen ze sowieso niet zo snel met redcellen, maar ja, zeg nooit nooit. Dus liefst zou ik maar 1 of 2 redcellen laten zitten. Maar die hoef ik hier dus niks aan te doen. We gaan hier de honing terugbrengen. Oh, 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 oh. Ik draai hem gelijk om. Zo'n volk die dadelijk weinig broed te verzorgen heeft. Omdat het broeddak allemaal gesloten is, daar hebben ze niks, geen werk meer aan. Die maken versneld. Die maken versneld vliegbijen. Dus dat betekent dat bijen eerder gepromoveerd worden tot vliegbij. Omdat die bijen verder niks te doen hebben. Die hoeven geen broed te verzorgen. Dus dat stadium kunnen ze helemaal overslaan. En dat betekent dus dat ze eigenlijk heel veel honing kunnen halen. Waar het niet dat de dracht hier bijna voorbij is. Maar er zijn wel imkers die dat op die manier doen. Er is nog een mooie lege bak. Dat is prima. Je zit maar een paar kilo in. Dus dat betekent dat er zijn dus imkers die daar op anticiperen en vlak voor de hoofddraag hun volken moerloos maken. Dan moet je even timen. Dus je moet je voorstellen dat een dag of 10 tot 14, dan ga je dat effect zien na het moerloos maken. Dus dat moet je dan timen. Dat je een week of 14 van tevoren, voordat je goede dracht begint, ze moerloos maakt. En dan heb je de weken daarna heb je profijt van veel vliegbijen. Of kooien van de koningin, dat gebeurt ook wel. Er zijn verschillende mogelijkheden die imkers dan gebruiken om meer dracht te hebben. Ik doe er allemaal niet aan. Ik imker voor bijen gezondheid en niet voor de dracht. Dus voor mij heeft dat geen zin. We gaan even kijken bij die 2 volken die ik even een testraam heb gegeven. Kijk gerust mee.